De laatste weken ben je heel druk dwaande om Kollemelaan te promoten. Waarom? Nou, dat lijkt het mij wel duidelijk. Kollemelaan is vanzelf, maar dat zei het iedereen, dat ben ik me wel bewust. Maar een hele bijzondere, mooie, hechte gemeente. Ja, je ben je bij PTH in het mooie Kollemelaan CA. Als je om je heen zeggen, wat zei het zo'n bedrijf dan, zo'n prachtig innovatief bedrijf? Ik zijn liggen wel tovenaars hier, want wat je hier al eens zag, dat is geweldig. Het zijn innovaties die ik nog niet zien heb. De laatste weken ga je een prettig heeg bezoek gewoon, hè? Ja, heeg bezoek. Ja, de mensen, belangrijke mensen die in gemeente en overheid zitten, ja, die weten plotseling de wijk te vinden hier naar onze winkel in Kolmersweg. Dit is meer dan een winkel. Ja, we nemen het nog steeds eigenlijk de winkel. Speelman had je vroeger zitten. Nee, we hadden het inspiratiecentrum neemt en ja, dat slaat om. De mensen, ik ben heel nieuwsgierig wat hier achter deze glazen gebeurt, want van Boeten kan het net zo vol zien. Het nou het zijn toch de eigenaar van, ja, mensen denken dat wij in Siberië zijn. Nou, het is net Siberië, dit is het Walhalla van die innovatie. Ik kom elke 2 weken in een bedrijf. Ik ben altijd op bezoek bij bedrijven. En er zijn de mooiste pareltjes van innovatie, die ben er hier in Friesland op de meeste plakken bij je nou niet van Jetta. En dat is altijd mijn zorg dat wij, daar ben we heel grutskop met elkaar, maar we delen het zo min met oren meesken. We moeten vooral mijn kwam roepen dat we heel goed zijn, dat we goed is bij ons doen. Krimp, ja, het is om de dik, om de Waddenzee heen. Maar hier gebeuren geweldige dingen in het dorp in Noordoost-Friesland. Wij moeten veel meer zien laten wat wij in huis hebben. We hebben van der Heijden bliksemafleiding, is heel bijzonder. We hebben de drang- en bouwhekken Nederland. Dat viert iedereen. Maar we hebben de derde bedrijf van leveren bouwhekken en dranghekken. Wist ik net, maar als er dan op bezoek komt, een wat uniek bedrijf. Maar het is eigenlijk het unieke van dat bedrijf is dat het een webshop is. Dus van heinde en ver, Boeteloon, gaat men via de website, komt men daar te lonen. Nou, dat is een voorbeeld, maar er zijn meer voorbeelden. Plan voor de toekomst, we willen graag ons ding dwaan. En als dat juist dat de techniek zo verschrikkelijk goed gaat, dan moeten we heel wat bij de tijd wijzen. We moeten naar een hele grote beurzen gaan en andere dingen en studies doen om bij te blijven. En dan zit er een heel grote toekomst voor PTH in. Dat je aan het land, maar net alleen in Nederland, maar heel Europa zien letten dat wij in Friesland net alleen het gebied binnen van de molken en het wetter, maar dat wij de provincie binnen die naast molken en wetter ook op het merk van innovatie, wenjen en onderwijs een hele prot in te brengen had. Ja, we kunnen eigenlijk niks meer uit voortzetten. Er moet goed internet wezen. En als er goed internet is, dan zijn de kansen en onbeperkt. Betekent dat voor Jimmick dat een tak als de webshop van PTH dan steeds groter wordt stil? Ja, webshop, nee. Eigenlijk jou ik daar niet in. Natuurlijk wordt er wel eens wat besteld in een webshop dan al. Maar puur technisch, met hege kennis, dat is face-to-face. Maar met mensen onder een kwam toch praten. Jim Blauwe gewoon het aanspreekpunt en bij jou een hand en we gaan werken bij jou. Ja, we willen heel graag met de mensen naar een heel groot product aan werken. Wens ik hem er heel veel succes bij. Dank u wel. RTV NL